gaan de zaken goed. Zijn album Art werd wereldwijd uitgebracht en vanaf morgen begint het Europese tournee in het voorprogramma van Mayor Hawthorne. Medicines. Mayor Hawthorne. Ja. Goeie man. Zeker, ja. Wat voor concerten zijn het? Zijn het in grote zalen? Ja, grote zaal Paradiso bijvoorbeeld. Ja, ja, heel leuk. Europa door? Ja. Frankrijk, Duitsland, Nederland? Ja, alles. Ja. Even kijken naar de man die jij een duwtje gaat geven. Zegt hij, kom jij maar Benny? Nou, hij was al voordat hij bekend was hij al fan van mij. Dus ik maak al veel lange platen dan. Dus eigenlijk ben ik de grote ster. Jij bent de grote ster? Ja, gaat er halverwege de tour draaien? Ja, ik speel. Wat ga je zien? Big Brown Eyes. Big Brown Eyes. Nou, schatje. Is het zo erg?